Sinds Nintendo zijn heil heeft gezocht in mobiele games, hebben we er een aantal mogen verwelkomen met wisselend succes. En Animal Crossing mocht natuurlijk niet ontbreken, want Animal Crossing Pocket Camp, hij is hier. Oftewel, we kunnen nu leven in de mobiele telefoon met vrienden. Vrienden. Met maten. Ja, het is Animal Crossing, maar dan op je mobiel. En ja. Gratis. En gratis. Nou ja, gratis. Ja, gratis. Zit ja, gratis. Ja. Free-to-play. Free-to-play, ja. Met alle dingen die je daar meteen bij denkt. Ja, ja. Dat ook, ja. Hey, wat als je een DS-versie hebt gespeeld? In hoeverre verschilt dit daarvan? Het is Animal Crossing in gewoon hoe het overkomt. Dus de muziekjes, de poppetjes, het hele idee erachter van maak gewoon vrienden. Maak een mooi plekje voor jezelf. Ga dingetjes verzamelen, ga dingetjes verkopen. Nou, dat zit er allemaal in. Maar het is een heel stuk simpeler gemaakt om het natuurlijk op je mobiel te krijgen. Dus het is niet meer dat je echt urenlang bezig bent met op zoek gaan naar die ene vis, naar dat ene stuk fruit en op zoek gaan naar die ene vriend die je naar binnen wil halen. Het komt wat meer naar jou toe en het is letterlijk gewoon tap, tap, tap. Jezelf eigenlijk een paar uur weg. Ja, want ja. Dat uren zoeken wat je op de 3DS versie deed, dat is nu uren wachten. Ja, ja. Eigenlijk iets minder. Eigenlijk heb je daar wel een heel goed punt. De moeilijkheid van de game zit hem dus vooral in inderdaad van, oh, je wil om dat ene lieve vogeltje in jouw kamp te kunnen krijgen, in jouw mooie lieve zomerkamp, moet je deze ene tafel in je kamp hebben staan. Dan heb je zoiets van, oh, oké, sure, ik heb al het materiaal al verzameld, dus ik ga die tafel craften. En dan zegt het spel van, dat is leuk, maar wacht dan even 7 uur voordat die tafel er is. Want we zijn, ja, ik bedoel, tafel maken is nou eenmaal gewoon dat werk. Is gewoon heel veel werk, ja, tafel maken. Moeten we ook niet onderschatten. Ja, dus dat is een beetje waarin de game dan af en toe natuurlijk weer tegen die, ja, je zag ze al aankomen, microtransacties aanloopt. Er zijn een aantal punten waarop Leaf Tickets erin kunnen komen. Leaf Tickets is natuurlijk de valuta die je enerzijds kan verdienen door gewoon te levelen, door gewoon de dingen in het spel te doen die het spel maken. Maar anderzijds waarmee je ook gewoon kan zeggen, hier heb je 5 euro Nintendo, geef mij maar die Leaf Tickets, dan kan ik nu die tafel meteen daar neerzetten, kan ik verder. Nu is er de afgelopen weken wat mee gebeurd met de microtransacties. Opeens moeten we er allemaal heel anders naar kijken. Ja, nou ja. Terwijl we doen dit al sinds Farmville. Oh, zo, hé, dat is ook alweer way back. Dat is way back. Maar dit is gewoon hetzelfde systeem. Je moet gewoon heel lang offline wachten. Eigenlijk. Ja, is het inderdaad. Aan het versnellen. Ik denk dat de microtransacties die in de gamewereld in opspraak kwamen, toch wel iets meer gaan ook over pay to win. En ja, ik heb het idee dat er een sneeuwbaleffect gaande is, hoor. Dat zou best wel eens kunnen dat we tegenwoordig richting een era gaan waarin het gewoon is van alles wat je in de game betaalt is fout, moet verboden worden. Ik weet niet hoe erg Nintendo hiermee daar. Geen idee. Ja, het zou zomaar kunnen dat ze daar ook in. Want ze hebben bij Mario bijvoorbeeld, vroegen ze wel geld voor een app. Die heeft ook een in-game currency, maar die is niet zo heel erg prominent. Hier is die wel prominenter, toch? Het valt mee. Je kunt die game relatief gemakkelijk spelen zonder echt gepusht te worden van, oh, ik moet die Leaf Tickets hebben. Je kunt, hoe ik Animal Crossing Pocket Camp zie, is vooral als een game waarmee je eventjes je tijd doodt. Weet je wel, je bent aan het wachten op je koffiezetapparaat wat warm wordt. Oh, dan ga ik even heel snel deze boompjes, het fruit losschudden, misschien even een visje vangen en oh, de koffie is er al, weet je wel. Dan ga je weer door met je leven. Maar inderdaad, als je echt hardcore wil gaan, als je al die vriendjes wil verzamelen in Pocket Camp, als je alle liefde op je wil nemen en je wil het snel, inderdaad, ja, dan loop je er wel tegenaan dat je die Leaf Tickets moet gaan kopen. En liefde is te koop. Leaf Tickets is te kopen. Ja. Maar goed, ik wil één vraag stellen. In hoeverre doe dit onderaan de full game, de DS-versie? Want het is gewoon hevig versimpeld. Dat is echt. Maar is dat game-breaking? Heb jij als fan, je bent best wel fan van Animal Crossing, heb je niet van, ik speel nu echt een mindere versie? Nou, nee, want ik denk dat de meeste fans van Animal Crossing het doen voor de lieflijkheid van de wereld. En voor het terugvinden van, weet je wel, de diertjes die jij ook in je 3DS-game had, bijvoorbeeld. Ja. Mijn vriendin ging helemaal wild toen ze zag dat ik Lily al kreeg. Lily, de frog, ja. die kwam naar mij toe. En dat ze van, wat, maar dat was mijn grootste vriendin in die game. En die is toen weggegaan toen ik een maandje de game niet speelde en ik was helemaal heartbroken daarover. En dan zie je, dat is die liefde voor Animal Crossing die hierin ook wel gewoon vrij makkelijk te vertolken is. Het is allemaal wat simpeler, het is wat meer barebone zou je kunnen zeggen, maar goed, er zit nog steeds wel, het is die Nintendo verzorging. Die liedjes zijn leuk, de plingeltjes die je eruit hoort zijn leuk, maar het is gewoon een beetje hapsnap Animal Crossing, gewoon heel kort. Maar dan wel met mate, als het kan. Ja, en Lily is een slet. Wow. Ja, ze ging weg bij Jessica, gaat nu naar jou toe. Wat is dat? Dat kan toch niet? Ja, dat is wel, we hebben allemaal wel dezelfde vrienden in het kamp, maar dan ook wel weer elkaars kampen. Dat is wel een beetje apart eigenlijk. Dus ik kan één hond haten die dan iemand anders weer de beste vriend mee. Ja, okay. Nou, mooi. Animal Crossing Pocket Camp. Op Android en iOS. Op Android en iOS. Ga hem gewoon binnenhalen, want hij is gratis. Kijken of dat voor jou is. En laat het ons weten
hieronder in de reacties. En als je echt alles over de game wil weten, dan kun je natuurlijk de geschreven review checken op gamersnet.nl. Dankjewel, Tom. Ik gooi mijn friend ID in de beschrijving, dat iedereen me toe kan voegen. Help me met die quarry. Als jullie me helpen, hoef ik geen leave tickets te betalen om stenen en mineralen te hakken. Ga maar allemaal Tom helpen. Ja, kost je niks. Kost je niks. Ja, moeite. Zelfrespect. Oh!